Memorandum of Understanding voor een nieuwe luchtvaartovereenkomst getekend tussen Curaçao en Suriname. Dat gebeurde op het consulaat-generaal van de Republiek Suriname op Curaçao. Daarbij waren onder meer de ministers Charles Cooper en Rui Sandro Seintje aanwezig, de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning en van Economische Ontwikkeling. Vanuit Suriname was minister Albert Jubitana ook aanwezig, minister van Transport, Communicatie en Toerisme van de Republiek Suriname. En ook de CEO van de Suriname Airways sprak daar, meneer Steven Cornesh. Op deze manier is alles geregeld voor het van start gaan van de nieuwe vluchten die Suriname Airways gaat ondernemen. Vanaf 18 december wordt er onder meer gevlogen tussen Aruba en Miami door Suriname Airlines, tussen Curaçao en Miami. En er zijn ook vluchten met Paramaribo en onze eilanden. Dus dat is weer een mooie toevoeging aan het aantal vluchten vanaf Curaçao.